We gaan snel over naar onze laatste artiesten. Precies, de Blues Crew. En we hebben met ze afgesproken, ze gaan gewoon lekker beginnen en dadelijk komen we bij ze terug. Dus mannen, the floor is yours. Tijd voor wat hartverwarmende blues. Uit het zuiden van de Verenigde Staten. En hier op het ijskoude plein in Geleen. Hopelijk doet het jullie goed. I was a diving duck. Oh, if the river were whiskey, I was a diving duck. The river were whiskey, I was a diving duck. I would dive upon the bottom, and mama, I'd never come up. Well, the sun's gonna shine my back door someday. You know the sun's gonna shine my back door someday. You know the sun's gonna shine my back door someday. When the wind's gonna rise up and blow my blues away. Put your loving arms around me, baby, like a circle around the sun. Put your arms around me, baby, like a circle around the sun. Your arms around me, baby, a circle around the sun, yeah. Oh, love me, love me, love me, darling, till my cars come on. Oh, yeah.
it rain, let it pour, let it rain a whole lot more. 'Cause I got them deep river blues. Let the rain drive right on, let the waves just sweep along. 'Cause I got them deep river blues. My old gal's a good old pal, she looks like a waterfowl. 'Cause I got them deep river blues. If the rain would cry for me, the fish I go out on a spree. Well, I got them deep river blues. And if she sing, why she blow? 'Cause I got them deep river blues. Well, I'm going back to Muscle Shore. Times are getting better there, I'm told. Well, I got them deep river blues. De winnaars van de Brul Contest 2022, de Blues Crew. Heren, hoe is het met jullie? Ja, lekker wel eigenlijk. Ja? Mooi om hier te spelen. Het gaat goed volgens mij, hè? Ja, het gaat wel lekker, ja. Wat een sfeer, wat een vibe. Hey, wat fijn dat jullie hier zijn. Misschien heel even kort, voor de mensen die jullie niet kennen. Wie zijn jullie? Wij zijn dus de Blues Crew. We zijn oorspronkelijk een band uit Maastricht. Alleen ik ben de enige uit Geleen die wat hier inspeelt. Woe! Woe! Ja. Dus we zoeken nog een drummer voor Maastricht. Nou, dat noemen ze gedoogbeleid. Nee, wij maken onderdeel uit van de stichting Roots Unlimited. Waar wij de oude blues en de Amerikanenmuziek en de country blues proberen onder de aandacht te brengen. Met name bij de jeugd. Daar doen we ook diverse projecten voor. En en zo zijn wij ongeveer 1,5 jaar geleden, 2 jaar geleden, zijn we ontstaan eigenlijk in de coronatijd. Fantastisch. En wat heerlijk dat jullie hier zijn op de finale van het Glazen Huis Geleen. Geleen, geef ze even een applaus. Het is een eer. Het is een eer. Jullie zijn nog niet klaar, toch? We gaan nog meer van jullie genieten. Nou, als jullie zover zijn. Ja, wij zijn zo. Nou. We gaan nu een nummer wat wel bij iedereen bekend is, denk ik. Een nummer van Johnny Cash. Folsom Prison Blues. I hear the train is coming. It's rolling down the bend. I ain't seen the sunshine since I don't know when. But I'm stuck in Folsom Prison. And time keeps dragging on.
fantastisch. Ja, dat is toch niet normaal? Nee, Wat dat is zijn we echt nou aan het niet luisteren? meer normaal. En deze mannen hebben nog iets teweeg gebracht. Die pak ik snel tussendoor, want dit wil ik echt even benoemen. Er komt nu net een donatie binnen van Marianne van der Sluis ter waarde van €380. Nou, daar moeten deze mannen aan hebben bijgedragen. Ja, dat kan niet anders. Dat kan niet anders. Heren, we willen eigenlijk... Het is half, maar we willen eigenlijk helemaal geen afscheid van ze nemen. Nee, precies. En ik heb begrepen dat deze mannen ook nog iets willen zeggen. Ja, we hebben, op een gegeven moment hebben we even overlegd wat wij als bluescrew kunnen doen. Natuurlijk voor het goede doel. En als er mensen geïnteresseerd zijn voor een optreden... En wie is dat niet? Ja, wie is dat niet? Ja. Dan willen wij ons aanbieden voor een bedrag vanaf €300. Komen wij dus gratis optreden voor jullie en dan gaat het volledige opbrengst naar het goede doel. Nou, dan zou ik zeggen, Waanzinnig. misschien moeten we dan de mensen nog even warm maken. Zullen we er nog één doen? De Doen we er nog allerlaatste, één. het La La allerlaatste Blues. live Heel liedje van het vrolijk nummer. Glazen Huis.
je kan dus een concert van hun winnen. En er is een bieding. Er is een bieding voor €300 openingsbod. Smoky South, het barbecue-evenement van het zuiden, hier op de Markt in Geleen. Hemelvaartsdag. Maar je kan nog bieden tot 31 december. Maar je kan nog bieden tot en met 31 december 2022 op dit en andere hele mooie items. We zeggen er alles voor af. Ja, dat bedoel ik. Goed. That's it. Goed, dames. Ja, we proberen even over te schakelen op Bart. Bart, goedemiddag. Nu heb ik nog wel geluid. Zo ben ik boete deur. Ja, Sandra. wat geweldig. En dan hoor ik ze klagen. Ik kreeg een bod. Blues gaat toch vooral over het leed. Omdat wat heb je een leed dat je het zo druk hebt, hè, jongens. Godverdorie. Ik sta hier echt en goed. Goedemiddag, dames en heren. Ik mag hier weer zinnig mogen openen. Afgelopen weekend. En ik ben heel blij om er hier te zijn. Ik ben even in Leiden geweest in de dag. Ik hou toevallig nog soldaat van de Oranje staan. Maar jongens, dit valt helemaal in het niet wat ik hier zie. En vooral als je dan zegt van, nou ja, het leven zingen, maar wat heb jij een spas, man. La la la.